Het weekend verloopt weer wisselvallig. Er is veel bewolking en nu en dan zijn er perioden met regen. Het wordt wel droger. In de loop van volgende week krijgen we een paar aardige dagen. Maar momenteel moeten we het nog doen met wisselvallig weer. En dat komt allemaal dankzij een lage drukgebied dat in onze omgeving ligt. Het zorgt voor veel wolken en regen. Ook morgen krijgen we weer te maken met regen. Vanuit het zuidoosten komt dan een neerslaggebied dichterbij. En vanmiddag valt er ook nog af en toe regen. Maar vanuit het westen wordt het geleidelijk aan wel wat droger. De temperatuur ligt rond de 14 graden in Flevoland. En er waait een matige tot vrij krachtige Zuidwestenwind. die geleidelijk aan iets gaat afnemen. Ook vanavond kunnen er wat opklaringen zijn. De temperatuur ligt rond de 9 graden en de wind die zwakt verder af. Het kan wat nevelig worden en misschien dat in de nacht zelfs een enkele misbank ontstaat. De minimumtemperatuur ligt rond de 7 graden. Morgenochtend begint het bewolkt, hier en daar ook zelfs grijs door de nevel en mist. En vanuit het zuidoosten wordt de bewolking steeds dikker en gaat het ook regenen. In de middag is het op veel plaatsen nat. Laatst wordt het nat in de Noordoostpolder. De temperatuur ligt rond de 13 graden en er staat een matige zuidenwind. Maandag is het ook nog wisselvallig weer met temperaturen rond de 15 graden. En de dagen erna krijgen we rustiger weer met ook meer zon en een wind uit het zuidoosten. De temperatuur ligt zo rond de 15 graden, maar woensdag en donderdag kan het misschien nog wat warmer worden.